Het waterschap houdt rekening met veel schade door storm Corrie. Voor de 29e keer in de geschiedenis ging de Oosterscheldekering dicht vandaag. En verder in deze uitzending. Zo gaat het OM om met mensensmokkel. En dit doet Bruin van Goetem nu hij niet meer fietst. Goedenavond. De veerboot voer niet en ook de fiets kon je vandaag maar beter thuis laten. Storm Corrie woei door Zeeland vandaag. En hoewel de wind nog niet voor heel veel schade gezorgd lijkt te hebben, houdt vooral het water flink huis. Corrie is niet heel gevaarlijk. Het is bijzonder, maar het is ook niet uniek. Dit komt één keer per 2 tot 5 jaar voor. Rond 1:30 kwamen de golven tot 6 meter hoog. Wij hebben natuurlijk onze kering goed op orde, dat is belangrijk. En daarnaast hebben we alles dit zien aankomen. Daar richten wij een crisisteam in, waarbij we bijvoorbeeld ook de dijkbewaking activeren. Om te kijken of dat alles goed is hier. En ook op het strand merkten ze dat het flink woei. De stranden bij Walcheren zijn vorig jaar opgespoten. En voor paviljoeneigenaren is het spannend of het zand blijft liggen. Ja, dat is voor mij het meest kritieke punt. In hoeverre er strand nog straks overblijft voor de toeristen straks. Want het was al niet heel breed. Eindelijk na het opspuiten kwam er fatsoenlijk wat strand bij. En de grootste zorg is wel dat als straks de toeristenseizoen begint en er heel veel toeristen naar Zeeland komen, of we dan wel een fatsoenlijke strand voor hun kunnen bieden. We gaan naar verslaggever Simone Gideonsen. Die staat vlakbij de stormvloedkering. Simone, hoe is de dag eigenlijk verlopen vandaag? Ja, de storm was vanochtend eigenlijk al meteen zichtbaar aan de kust. Dit zijn beelden van Job Schot, hij is visser. En ook in Perkpolder waren er wat problemen door de storm. Daar zijn een aantal huizen die buitendijk staan onder water gelopen. Maar ja, die huizen staan nu eenmaal buitendijks, dus dat gebeurt wel vaker. Maar in de rest van Zeeland waren er gelukkig voor zover we nu weten geen grote problemen. En hoe hoog is het water uiteindelijk gekomen? Nou, om 2 uur was het water op zijn hoogst en op dat moment kwamen de golven tot zo'n 6 meter hoogte. Dat is toch echt wel flink en daarom is de kering ook een tijdje dicht geweest. Op dit moment gaat hij weer open, want de hoge golven en het hoge water is nu over zijn hoogtepunt heen. Het waterschap zei vanmorgen dat ze verwachten dat er wel flink wat schade zou kunnen ontstaan aan de kust. Is daar al wat meer over te zeggen? Nee, daar kunnen we op dit moment nog niet meer over zeggen. Het waterschap is daar nu over in conclaaf. Zodra we daar meer over weten, dan zullen we dat op onze website zetten, omroepzeeland.nl. Simone Gideonsen, hou je goed vast. Dankjewel. Vroeger ging het vaak via Calais, maar nu lijkt Zeeland de ideale plek voor mensensmokkel naar Engeland. Afgelopen jaar werden in korte tijd 4 zeilboten met Albanese onderschept voor de Zeeuwse kust. Meerdere verdachten zitten inmiddels vast voor mensensmokkel. En als het aan het Openbaar Ministerie ligt, krijgen ze forse gevangenisstraffen. Wat wij zien is dat het gewoon criminelen zijn die zo ontzettend veel geld vragen van mensen die toch al niets hebben. Wij hebben wel verhalen gehoord die variëren van 10.000 tot 20.000 euro per persoon. Dat Zeeland afgelopen tijd ineens te maken kreeg met mensensmokkelaars komt doordat de smokkelaars voortdurend hun strategie aanpassen. Vroeger merkten wij dat het vaak over langs de snelwegen ging, in de auto's. En wij zien de afgelopen tijd dat er een trend is ontstaan dat er met pleziervaart naar Engeland wordt gevaren. En niet alleen de methode verandert, maar dus ook de plek van waaruit mensensmokkelaars werken. Dat constateert Martijn, die onherkenbaar in beeld is omdat hij bij de recherche van de marechaussee werkt. Voorheen gebeurde dat vooral in Calais, maar ja goed, dat is de laatste tijd heel veel in de media geweest. Dus ja, smokkelaars die kijken ook naar andere methodes en manieren om hun smokkels voor te kunnen zetten. En wat we de laatste tijd gezien hebben is dat het vooral in de regio Zeeland aanzienlijk toeneemt. De mensensmokkelaars die met name Albanese naar Engeland proberen te brengen, kopen of huren een zeiljacht voor de overtocht. Op deze in beslag genomen boot zaten 16 illegalen verborgen. De meeste smokkelacties komt de marechaussee op het spoor door tips. De vaste eigenaren kennen elkaar in de jachthavens
En wij vragen de vaste eigenaren vooral om op te letten dingen die afwijken in de jachthaven. Zoals buitenlandse kentekens of goederen die veelvoudig naar een jacht worden verplaatst. Zoals reddingsvesten, voedsel, brandstof. Daar gaan wij dan op onderzoek uit als handhavingsteam. En deze spelen wij door naar onze recherche op de brigade en die gaat met de zaak verder. De informatie die hun naar binnen halen, daar gaan wij mee aan de slag. En tijdens dat onderzoek proberen wij informatie te vergaren richting een strafbaar feit, in dit geval mensensmokkel. En op basis daarvan zullen we een dossier aanleveren bij het Openbaar Ministerie, waar een officier van justitie de vervolging zal doen. Er staan best wel hoge straffen op, maximumstraffen tussen de 6 en 18 jaar. Dat is bijvoorbeeld als iemand echt het leven laat. En ook hoge straffen als er levensgevaar te duchten is. Dat geeft wel aan dat ook de wetgever dit een heel zwaar feit vindt. Want er zijn natuurlijk mensenrechten in het geding. Hier worden mensenrechten geschaad. Overigens is het op dit moment rustig met mensensmokkelaars voor de Zeeuwse kust. Maar dat heeft vooral met het weer te maken. Het is koud en het valt nogal op als je nu met een zeiljacht een tocht gaat maken. De vraag is of de mensensmokkelaars in het voorjaar of de zomer weer opduiken. Wij hopen dat we er dicht op zitten, maar wij weten natuurlijk dat er nog heel veel gebeurt wat wij niet zien. Dat is ook de reden dat we erop inzetten om zoveel mogelijk te kunnen gaan zien. Niet alleen repressief op te treden, maar ook preventief op te treden, zodat het niet eens zover kan komen dat mensen van zee geplukt worden. Vannacht is het precies 69 jaar geleden dat de watersnoodramp zich in grote delen van Zeeland voltrok. Reden voor theaterloods B om een oude voorstelling Stormkracht in een nieuw jasje te hijsen en opnieuw te spelen op Zeeuwse basisscholen. Gaat die keurig zijn telegraafkostuum helemaal aantrekken, alsof het water op hem wacht. Schiet op, man! Ja, ik heb dus geen kapblazen! Ja, ik sta hier toch ook... Groep 8 van basisschool Het Talent in Middelburg weet wel iets van de ramp van 53, maar hoe het precies zat? Dat het gewoon heel erg heftig was en dat er heel veel mensen aan zijn overleden. Ik heb er best veel over gehoord, maar ik weet er wel wat van. Maar nu vind ik het wel bijzonder. Zien jullie dat er niet? Dat klopt niet, hè, het water! In onderwijs heb je natuurlijk wel de kanon, hè. Dat is een vast onderdeel, de watersnoodramp. Kinderen in Zeeland kunnen ook naar het Watersnoodmuseum. Ze hebben vaak wel opa's en oma's die het wel hebben meegemaakt. En die kinderen hebben wel iets van, oh ja. Om ons heen was niets dan zee. Nou ja, ik denk dat misschien de watersnoodramp van 1953 niet meer zozeer leeft. Maar het feit dat er klimaatveranderingen zijn en dat het water een probleem vormt, en waarschijnlijk nog een veel groter probleem gaat vormen, dat leeft wel degelijk bij de kinderen. Ik ben Sarah van Heemst. In een voederbak hebben we de molendijk bereikt. We waren ook niet de enige daar, er was nauwelijks voedsel en onderdak. De voorstelling heette oorspronkelijk Stormkracht, maar dat dekte de lading niet meer. Dat is niet meer zo passen, want het gaat niet alleen over storm en over het weer, maar ja, over alles eigenlijk het algemeen. We hebben de vormgeving aangepast en de continue projectie van het water, wat als dreiging op de achtergrond is. En langs de kusten zijn windsnelheden van 135 km per uur gemeten en de wind waait precies uit het noordwesten, meneer. En ook wat teksten wat actueler gemaakt, want er is natuurlijk ook aan de hand met het klimaat en met overstromingen. Dus we hebben ook de teksten daar wat op aangepast. Ja, daar ga ik niet over. Ik moet straks alleen nog het helmers op zitten, ja? Ja, maar luister nou, ze kunnen daken van huizen waaien, kunnen bomen omvallen. Er kan een enorme schade ontstaan, meneer. Ja, dat kan de radio ook niet van je doen. Oh jawel, de radio kan waarschuwen. Ja, maar ik kan niet zomaar een zender in de lucht houden. Wat heeft het meeste indruk op jou gemaakt? Dat ze in de schuur waren boven en dat ze aan het wachten waren op de boot. En we moesten luisteren naar de mensen die op een dak zaten en zeg maar, over de zee dreven en gingen schreeuwen en hun daar zaten. Of op het eind, dat ze echt afscheid namen, was ook wel een mooi stukje. Ik vond het wel interessant en best wel leerzaam. En ook wel spectaculair dat mensen het zo hebben meegemaakt. Een boot! De schoolvoorstelling Het Water is over de dijk wordt dit jaar op scholen gespeeld in aanloop naar de 70-jarige herdenking van de ramp. En die is natuurlijk volgend jaar. Een jaar geleden stopte Bruin van Goetem als profwielrenner. De Terneuzenaar was het wielrennen nog niet zat, maar door corona was er minder geld bij de profteams en was er voor hem geen plek meer. Maar het blijkt toch wel wennen, zo'n leven zonder topsport.
Dit is hoe we Brian van Goetem kenden. Voorovergebogen op zijn fiets, stampend op de pedalen. Eerst in het tenue van wielerploeg Roompot en later in het tricot van de profs van Lotto Soudal. Een jaar geleden stopte Van Goetem als profielrenner en richtte hij zich op een maatschappelijke carrière. En dat was in het begin wel even wennen. Het moeilijkste was eigenlijk denk ik om een concreet doel te hebben. Ik ben altijd vanaf mijn 8e bezig geweest met wedstrijden. Altijd wel een doel gehad. Kijk, na een seizoen had je altijd weer het volgende seizoen als doel. Dat was dan wel wat verder weg. Maar nu viel ineens een heel doel uit het leven weg. En dat was wel heel lastig om ergens gericht aan te werken of mee bezig te zijn. Van Goetem is aan de slag gegaan als milieuinspecteur. Een heel ander beroep dan profielrenner. Maar hij heeft na een tijdje toch zijn draai gevonden. Al mist hij het wedstrijdfietsen wel. Vooral ook de doelen. Het concreet werken aan een plan en met een heel team naar een Ronde van Vlaanderen gaan of dat soort wedstrijden om het beste uit jezelf te halen. En dat euforische gevoel wat je tijdens zo'n inspanning soms hebt, dat zijn wel zaken wat je nooit meer ervaart eigenlijk. Een zwart gat wil Van Goetem het niet noemen, maar in een ideale wereld had hij nog wel profielrenner willen zijn. Als daar de mogelijkheid voor geweest was om op een fatsoenlijke manier boterham te verdienen, had ik zeker nog een aantal jaar profielrenner willen zijn. Alleen nu was die keuze gewoon er niet om op een fatsoenlijke manier door te gaan. Fietsen doet hij nog altijd, al is dat nooit meer pijnvrij. Van Goetem heeft een blijvend aandenken aan zijn tijd als profielrenner. Dit jaar erachter gekomen dat ik dus een versleten heup heb en dat kraakbeen daar bijna weg is. Ja, dat zorgt er wel voor dat ik nu ook tijdens fietsen eigenlijk nog wel altijd pijn heb. Achteraf heb ik dat al een paar jaar gehad, maar dat neemt wel een hoop ook plezier weg om zelf nog veel te fietsen. De dokters gissen nog naar de oorzaak van de heupblessure van Van Goetem. Ze verwachten dat dat tijdens een valpartij een keer gebeurd is door de impact van het vallen op de heup. Dat het kraakbeen weker wordt en daarmee langzaamaan als het ware uit het gewricht gedrukt wordt en de laag steeds dunner wordt. Een nieuwe heup zou dé oplossing zijn, maar met zijn 30 jaar vinden de dokters Van Goetem daar nog veel te jong voor. Dat willen ze het liefst zo lang mogelijk uitstellen, omdat je kan maar eigenlijk, althans de hedendaagse medici zeggen dat het 1 of 2 keer kan. En dat daarna de kans op complicaties zo groot wordt dat het eigenlijk af te raden is. Dus eigenlijk willen ze dat liever pas op latere leeftijd doen, omdat hij ook maar 10, 15 jaar meegaat, een heup. Het blijft nog wel even pappen en nat houden, om met de woorden van Van Goetem zelf te spreken. Een versleten heup is overigens geen bekende kwaal bij gestopte wielrenners. Ik denk dat het ook gewoon brute pech is, want ik heb er verder in het peloton nog niet heel veel van gehoord. Dus als je ziet hoe vaak de renners vallen, dat gebeurt toch wel een keer of 3 per jaar, denk ik, de gemiddelde prof. Ja, de meesten hebben geen versleten heup volgens mij, dus het is gewoon pech dat op mijn adres komt, zeg maar. En dan zijn we weer terug bij storm Corrie, want het was een onstuimige dag. Maar daarmee vertel ik natuurlijk niks nieuws. Een tijd lang windkracht 8 à 9 aan de kust. En vannacht ook nog best wel een windje. 4 tot 6 is dan de windkracht en aan zee nog steeds windkracht 7. Morgen dan is het meestal bewolkt en komen er ook wel perioden met regen voor. Later op de dag zijn er enkele opklaringen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot morgen.